Bekoorlijk brengen een heel aantal Hasselse koren gratis concerten op verschillende locaties. In de Sint-Quintinuskathedraal kan je luisteren naar het kathedraalkoor. Ze zijn de winnaar van de 3-jaarlijkse provinciale koorwedstrijd. Een appreciatie waar ze heel tevreden mee zijn. Daar zijn we heel gelukkig mee. We waren heel zenuwachtig. Aanvankelijk dachten we zijn met de eerste 12 sowieso. En toen de 6e nummer al kwam, toen was het zo van ja, we zullen bij de 6 eerste wel zijn. Maar toen bleef onze naam weg. Tot in het allerlaatste moment, ja, toen werden we eerste. Maar toen waren de zenuwen ook heel gespannen geweest. Voor dirigent Ludo Klaassen is het de bekroning van een jarenlang streven om een belangrijke plaats in te nemen in het Limburgse koorlandschap. Maar hij blijft op zijn hoede. Een dirigent mag natuurlijk nooit tevreden zijn. Hè? Ook na het behalen van zo'n schitterend resultaat. Maar oké, we moeten waakzaam blijven. En vooral ik zelf moet heel waakzaam blijven dat inderdaad het niveau zo blijft. En dat we het toch met mondjesmaat proberen bij te sturen waar hier en daar nog zwakke plekken aanwezig zijn. Leen zingt al 21 jaar bij het kathedraalkoor en geniet voluit. Het is vooral het zingen op zich waar je voor komt. Hè. Ik zing heel graag. Het is ook een talent van mezelf dat ik ontdekt heb, waardoor ik in dit koor ook zing. En dat is heel plezant. Ja. Ik ben indertijd bij het kerkkoor van Kiewit begonnen, omdat ik mensen wilde leren kennen bij ons in de contraille. En dan is dat stilaan een hobby, een passie geworden. Ik ben het conservatorium nog gaan volgen in mijn oude dagen en ben terechtgekomen in het kathedraalkoor. En dat is voor mij het summum. Het is een geweldig koor waar ik al bijna 35 jaar mee samenwerk. Als jonge knaap, jonge gast mee gewerkt al, toen ik afgestudeerd was. Maar het is een koor waar alle genres aan kan. Ze zingen zowel pontificale missen als ze zingen lichte muziek of close harmony. En ze zijn in alles even goed en alles even enthousiast. Ik denk dat we een mooi resultaat neergezet hebben. Wil je het koor aan het werk zien? Nu zaterdag geven ze een adventconcert in de Sint-Quintinuskathedraal en op 25 december zingen ze er tijdens de viering van Kerstmis.